Het weer net zo gewoon vanzelfs dat men als jonkie hier op Keersterziel in het veld dat men in het Fries begon te schreeuwen. Het Hollands dat hier eigenlijk wat het officiële pad van het leven, ik van eenvoudige mensen, liek als u mijn heid en men wienen. Het Hollands dat hier het Zwartsissen, dat wie de taal van de tjerken, dat wie de taal van de squallen en dat wie de taal van de deftigheid, dat wie de Snijse taal. En het Fries zat er toen nog wel vaak zijn het Boers of het Boerenfriesk, die term is er helemaal uit. Maar het Friesk, dat wie eigenlijk gewoon voor de huiselijke hut en voor het boerenwerk en voor de natuur en de vogels om je heen, die hingen alle Frieske benemingen en zo. Maar dat weer net een taal dat men dus briefjes aan elkaar schreeuwt en zo. Dat deed men in het Hollands. Dus toen ik daar maar in het Fries begon, toen zei u eerst, dacht ik wel een beetje vreemd op. Ja, dan zei u men wel eens de bakker of ja, uw douwe die is af voor het Fries. Die schreeuwt in het Fries en zo wat heen. No, zijn ze dan. Dat weer dan heel wat bijzonders. Dat is nou alleen wel een beetje oors. Er is meer onderwijs komen en al die dingen meer. Maar zo wie het doen nog.